Meer echtscheidingen na de feestdagen. Circus Muk, vrijdag van start. Het is vandaag 15 januari, dit is het PMA-journaal. De nieuwe niersteenvergruizer die Vicuri vorig jaar op de locatie Venlo in gebruik nam, is onlangs verhuisd naar het ziekenhuis in Venray. Daar is de afdeling urologie intussen grotendeels vernieuwd. Dinsdagmiddag vond de officiële opening plaats. Veel mensen maken regelmatig nierstenen aan, grotere of kleinere. Deze stenen geven niet altijd problemen, maar soms zorgen ze voor enorm felle pijnklachten. Gelukkig kunnen de urologen van Vicuri sinds een jaar met behulp van een innovatief apparaat, de zogeheten niersteenvergruizer, mensen met nierstenen vaak snel, veilig en zonder operatie van hun pijnlijke kwaal verhelpen. Er zijn verschillende behandelingen om nierstenen te verwijderen. De minst belastende en minst risicovolle behandeling is die met de niersteenvergruizer. Die behandeling is niet alleen minder pijnlijk, maar ook gezonder. De afgelopen weken kwam het ene na het andere BN'er-koppel in het nieuws. En allemaal met dezelfde reden. Ze gaan uit elkaar. Rafael en Sylvie van der Vaart, het voetbal-echtpaar Boularus en nu ook Ton en Helene van Rooyen. Alle drie de huwelijken zijn kort na elkaar op de klippen gelopen. En dat allemaal net na de feestdagen. Maar dit is niet alleen in BN'erland het geval. Juist in het begin van januari wordt er door het hele land meer beroep gedaan op scheidingsadvocaten en adviseurs. Wij hebben er ook mee te maken, eigenlijk meteen 2 januari toen ik weer begon met mijn werkzaamheden na de feestdagen, had ik die dag eigenlijk al wat 3 nieuwe echtscheidingsmeldingen binnen. Dus niet alleen in BN'erland, nee. Hoe komt dat? Nou, ik denk dat mensen met de feestdagen meer bij zinnen komen. Er gaat natuurlijk meer plaatsvinden in familieaangelegenheden. De frustraties lopen wat meer op. Ik denk door het jaar heen kan men zich toch wat meer wegcijferen of onderdompelen in het werk, in hobby's, in sport. En met name de dagen dat je toch wat meer met je familie en schoonfamilie rondbrengt, komen de ergernissen eigenlijk meer naar boven. Niet alleen in januari is het topdrukte bij de scheidingsadvocaten en adviseurs. Ook na de zomervakantie komen veel echtparen om te scheiden. En in Limburg is het ook erg druk bij de kantoren na de carnaval. Maar niet alleen de tijd van het jaar heeft invloed op het aantal echtscheidingen. Ook de crisis heeft duidelijk effect op de gezondheid van een huwelijk. In eerste instantie door de schulden die op dit moment toch veel mensen hebben. Dus doordat de huizenprijzen onder druk staan, de financiering op de woning hoger is dan de waardewoning. Zullen mensen proberen om langer bij elkaar te blijven, maar uiteindelijk gaat ook die schuld meewegen in hun relatie. En zullen ze toch uiteindelijk tot een echtscheiding overgaan en beide mogelijk met de restschuld blijven zitten. En de getallen liegen er niet om. In 2012 strandde iets meer dan 1/3 van de huwelijken. Hoeveel koppels in 2013 niet meer door één deur kunnen, weten we natuurlijk aan het eind van het jaar pas. Maar een goed begin is in ieder geval dus al gemaakt. Tijdens het danstoernooi van BTS in Bergen behaalde Kimberly Joffeleer uit IJsselstein een fraaie eerste plaats. Ondanks een klein griepje danste Kimberly een prachtige uitvoering en behaalde maar liefst 292 van de maximaal 300 te behalen punten. Dit is een goede stap in de richting van het volgende internationale danstoernooi op 2 februari in Peer, België. Eerst volgen nog een reeks optredens tijdens diverse pronkzittingen. Ook de Goddess Touch en Mars Untouched wonnen met respectievelijk 281 en 283 punten. Ook voor de Silver Stars van de Peeldancers uit IJsselstein was het een succesvolle dag. Deze dansgroep pakte de winst in de klassegarde jeugd sportklasse met 266 punten. Ook de Silver Stars treden verschillende keren op tijdens de bonte avonden in IJsselstein. De laatste voorbereidingen voor Circus Muk zijn nog in volle gang. Vrijdag is de eerste voorstelling van 2013. Elk jaar weer trekt Muk veel bezoekers naar de Schouwburg in Venray. De voorstelling biedt een gevarieerd aanbod met zang, dans, toneel en humor.
Dit jaar hebben we diverse nieuwe aanmeldingen gekregen, dus er zijn ook een aantal debutanten die op het programma staan. Daarnaast zijn er een aantal soort van vaste waarden of mensen die vaker hebben meegedaan aan Circus Muk die meedoen. Dus ik denk een hele leuke samenstelling tussen oud en nieuw. Verder is het goed te vermelden dat iedere artiest op debuut na uit de gemeente Venray komt. Dus daar zijn we als commissie ook heel erg trots op. En ik denk dat wij als Venray daar ook trots op mogen zijn dat wij zoveel talent in de regio hebben. Er zijn niet alleen voorstellingen voor volwassenen. Aankomende zondag zijn er 3 voorstellingen van Kindermuk. En volgende week donderdag staat Tienermuk centraal voor de wat oudere jeugd. En op deze manier zie je dat kinderen beginnen met naar kinder te gaan, dan naar tiener te gaan en uiteindelijk als ze volwassen worden naar de volwassen muk gaan. En zo een hele bedekking hebben van alle leeftijdsgroepen en ook talenten die daar meedoen, die langzaam kunnen doorgroeien vanuit de kindertiener naar uiteindelijk het grote muk. Hoe gaat het met de kaartverkoop? Met de kaartverkoop gaat het uitstekend, want voor de mensen die nog kaarten willen, ik vrees dat je die via de tweedehandsmarkt zal moeten doen. Dus er zijn altijd wel mensen die kaartjes kopen en dan blijken toch niet te kunnen. Dus hou daarvoor vooral jouw eigen Facebook en je contacten in de gaten. Maar wat betreft onze verkoop, die is helemaal uitverkocht. Dus dat is aan zich een heel mooi resultaat voor de vereniging en natuurlijk voor de artiesten die op Circus Muk komen te staan. Er zijn in totaal 5 voorstellingen van Circus Muk. Na afloop van deze voorstellingen is er een afterparty in de foyer. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Woensdagavond is een herhaling van De Passie van te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is er veel bewolking. Er zijn perioden met lichte sneeuw. Overdag is er veel bewolking en het wordt overwegend droog. 'S Middags wordt het geleidelijk vrij zonnig. Het wordt 's middags maximaal -1 graad. Het blijven voorlopig koude dagen. Fijne avond nog.